Een tekst moet me vragen het curvelistje. Oeh, ja, dan vertel ik het al. En hier is ze dan, de Suikerpoes van Friesland. Nou jongens, wat een hilariteit hier op de Betierenmoorn. Ik vond het heel gezellig. Ze wie wel vrij temperamentvol. Nou, dat herken ik wel. Dat is het thuis ook wel. Dat iets gaan net zinnig. Nou, dan kan het best een pittige tante wezen. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben weer bij de omroep en ja, ik ben bij de Suikerpoesen. Want Joet had ik een special guest waarmee ik de Suikerpoesen reviewen zal. Ik ga eerst een oerlis van de personeelscommissie. We zullen het even hebben over het Sinterklaasfeest en over het Christfeest. En op dat Christfeest komt deze special guest ook. Nou ja, en daar zoek Joet ik even mee importeren en wat oerlis ha. En we zijn, dan kunnen we ook voor het wel even de Suikerpoes reviewen. Dus 2 vliegen in 1 klap. Voor de rest, Joet op de planning. Ik ga een gesprekje op de peuter, omdat Ildo traaien wordt. Daar had ze elke keer even een oerles. Ik moet van de middag ook nog even naar de master van zaken. Want hij had me gevraagd of ik mij helpen wil met de toneellessen op school bij Kreeuur. 4 of 5 lesjes. Nou, dat lijkt me hartstikke leuk. En zaken wil heel dal enthousiast. Dat mat mem dwan, dat is correct wat van mem. Nou, daar had er eigenlijk in. Dus vooral omdat hij zo enthousiast is, denk ik van, nou, laat ik dat mooi vreten midjes even een oerke doen. Dat is correct wat. Dus dat een beetje voor YouTube op de planning. Ik zou zeggen, via het te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye bye. De vergadering gaan we horen. We gaan van alles besprutsen. Ik ga nog wat dingetjes nodig. Een tekst moet me vragen, het curvelistje. Oeh, ja, dan vertel ik het al. Oeh, ik verklap het. Nou ja, af en toe Suikerpoesen ha. Waar is nou de echte Suikerpoes van Friesland? Curvelicious Diamond. Ja jongens, dat is dus special guest. En zoals ik zei, die komt hier aan. We hadden een tekst voor Curvelicious Diamond. Die willen we graag filmen. Voor op uw schermen en voor alle mensen die het komen kennen. Om te zien met wat info. En ik ga aan nog naar mijn Curvelicious Diamond. De Suikerpoesen reviewen. Ik ga er net in preuren. Alle collega's die zijn smaakt het best wel. Het is toch wel best wel ja, een grote hap. Dus best wel vol. Maar ik ben heel benieuwd. Ik ga hem nog net preuren. Dus dat gaan we aan snack doen. Dus van alles nog te doen. Ik zal snel naar de wc en dan gaan we aan los. En hier is ze dan. De Suikerpoes van Friesland. Curvelicious Diamond. Hoe cool is dit? Hey, wij gaan de Suikerpoes reviewen. Ja, wij gaan hem even testen. Ik ben heel benieuwd. Het ziet er heel lekker uit. Ja. Maar als het echt zo lekker is als het eruit ziet, ik ben heel benieuwd. We zullen het zien. En wie nemen je mij in dit proces? Dus ik ben benieuwd. We gaan hem proberen. Ik zal dit eerst eens even eruit halen. Het roept wel gewoon naar sokkenballen eigenlijk. Wat sjuggen we hier? We sjuggen ja. Mooi roze. Laten we dit even omdraaien. Roze. Maar een mooi Fries vlagje. Fries vlagje erop. En het zijn eigenlijk 2 stukjes, net al te dikke sokkenballen gelukkig, want daar ben ik nog een beetje bang voor. Ja, daar ben ik wel niet zo bang voor. En ik jette echt, hij broekte eerst de grutte sokkenbal, maar dit weer de lietse versie, want dat was hier dus steeds maar nog een keer zijn grut. Ja, dan gaat het heel, ja. Dit is ook al grut. Ik vind dit ook al heel heftig eigenlijk. Nou, ik ben heel benieuwd. Ik vind dit... En hoe eet je soks? Ja, dat vreet ik me dus ook al. Ik ben hier met Chits en dit is de Suikerpoes. En wij gaan hem proberen. Wij zijn benieuwd. Ik ben heel benieuwd. Nou, wij gaan ervoor. Ik ben heel benieuwd. Die vlag moet er natuurlijk uit. Ja. Ik zit daar aan die om te kauwen. Oh, het plakt wel een beetje. Dit hier met cheers. In het waar? Dit brood met suikerballen. Het is vooral de suiker... En het roept naar suikerballen. Het brood eigenlijk gewoon naar suikerballen met een glazuurlaagje. De pudding is net super vol, toch? Misschien maar mee naar de mint, hè? Oh. Ja, dit is wel echt lekker. Nog roosbollenpudding. Het is wel fijn dat ze tinnen plakjes broekt haar. Als het te dik was, wie dan... En hij is lekker zacht. Ik hier verwacht aan dat het heel hut, maar hij is nee, het is zacht. Echt lekker. Lekker smeuig. Klap wel. Ja, dan maken we natuurlijk zo even van fien, hè? Nou ja, wat vind je ervan? Ik vind het zo. Nou, ik geef van de zon heel. Maar vooral ook omdat het gewoon echt super fris is. Ik vind het toch wel cool. Ja, het is wel heel cool, maar is het echt
bijzonder? Nou ja, nee. Het is gewoon een tompoes van suikerballen. Maar Ja. het is leuk dat het... Ik vind het wel leuk bedacht. Het is leuk betaald. Wat zoals nou volgende keer hel je? De tompoes of de suikerpoes? Ja, ik vind tompoesen dus echt heel lekker. Dus ik zou van de tompoes gaan. Ja, en als keer Ja. is wel gewoon suikerballen, zeg maar. Ja, want Ja. dat vind ik wel lekker. Ja. Nou, ik denk dat ik maar niet eens ben. Maar Ja. ik ben wel blij dat ik hem ken. Het is net vies. Het is net vies. Dus, en zeker de moeite verder. Ja. Hij is echt wel lekker. Maar ze maken dus een beetje die room wat meer naar de boeten kan gaan. Want als dus die Zit eerste alleen hap nog in de neemt, dan proost gewoon Suikerballen. suikerballen met glazuur. Juist. Als dit oppast, hoeft je niet meer, zeg maar. Nee, dat denk ik echt net. Wie hoe aan het tol worden, je stuk ballen weer. Nee, zeker niet. En ik denk dat dit wel een caloriebom is, gok ik. En suikerballen. Ja, hij wordt net steeds, hè? Nee. Nou, heel mooi prutten. Je zit mooi prutten suiker in. Het is wel leuk dat dit nou een hype is. Want ja, er is natuurlijk de krompoes. Maar dan vind ik dit toch leuker. Ik vind het leuker dan de krompoes. Ja. Ja. En vooral dit maakt het. Dat is wel leuk. Ja, het Friese vlagje. Ja. Oh, ja. Zeker de nice hoor. Ja, dat is wel leuk. Als je weer op tafel Ken ik dat? Ken ik dat? Dit ken je zo. Ja, dit maar ken je ik zo. vind het heel breed. Nou, wij maken natuurlijk het eindoordeel aan het zetten. Wat vinden we ervan? Ja, ik ben wel tevreden. Ik zou hem, denk ik, net zo gauw weer in de winkel uitzien. Maar misschien wel dat er besite komt of zo een keer die het nog nooit gewoon had. Maar Ja, dat denk ik ook. En wat voor cijfer jou het? ik jou de zon heel. Ja, ik ben het met die eens. Weer door zo'n heel. Ja. Toppie. Doei! Doei! Nou ja, en nou het Curvelicious Diamond je toch is, dan maak je in je broek van om even een leuke opname van de radio te maken. Dus ik ben benieuwd hoe dat gaat. Ja, ik ga een tekst. Ja, alleen ik kan net zo goed lezen. Als dit doe je maar foto doe je, toch? Ja, dat is zo. Als het is, zo. Dus ik maak vraagtekens zijn, ook maar op Ja. vragen wijze zijn, ook met vraagtekens zijn. Goedemiddag met Johan. Nou, let dat goeie maar voort. Oké. Zo, ja. Goedemiddag, maar Johan. Nou, let dat goeie maar voort. Hier, nou, echt hoe de klant echt een vraagteken weet niet. Goedemiddag, maar Johan. Nou, let dat goeie maar voort. Nee, dit kan net op je camera. Denk je dat net? Nee, Alles dit kan net zit op een camera. Oh nee, dat mag maar net. Nee. Nou, alles stiert erop, jongens. Ik ben heel benieuwd naar het eindresultaat, wat het wordt. Komt vers goed, hè? Ja, Ja. een minuut. Nou, jongens, wat een hilariteit hier op de Betierenwoon. Ik vond het heel gezellig. En ik heel leuk om dit een keer te doen, zo'n review. Dus ja, ik ben wel benieuwd. Ga je hem de suikerpoes al preun of ga je hem dat nog doen? Nou, aanleiding van deze video. Laat het meer weten. Ik ben bij de school van Zaken Ildau. Ik ga zo een gesprekje met de juf van Ildau. Even omdat ze onkomende vreed 3 jaar wordt. Dan elke keer even een gesprekje. Dus dat ga ik nou aanstaan. Dan ga ik met Ildau naar huis. En dan van de middag ga ik nog een gesprekje met de master van Zaken. En ik liet je hem aan wel even de boekjes. Want ik ga die toneelboekjes wel krijgen. Het gaat om toneelles van het kreeënuur op school. En ik heel wat leuke boekjes kreeg. Laat ik je me aan wel even zien. Dat is echt zeker de moeite waard. En het lijkt me heel leuk om te doen. Kreeënuur. Ben ik een crea-mem. Krijg wat. Nou, ik zal naar binnen. A few moments later. Wie binnen we thuis? We hier een gesprekje met juffrouw. Hoe het op een peuter gaat. En hoe gaat het op een peuter? Goed. Goed, hè? En ik hier wat maken. Doe hier een stikkelbarretje maken. Gaat mijn mek nog zien, hè? Kom hem nou mooi zien. Die moest nog een beetje hut worden, hè? Een beetje droegje. Ja. Nou ja, alles weer in principe goed. Nou ja, het zindelijk hier is nog net zo goed. Nou, dat weet ik. Dus daar maken we even fanatiek met dwalen. Pis je op een wc? Als we aan het draaien bent, dan mag je op een wc pissen. Ja. Ja. Dan krijg je Elsa. Ja, je vindt een heel goed idee. Mooie naaie onderbroekjes. En dat vonden we van vrouw zo'n wel leuk idee, hè? Ja. Dat even beziekje. Dus, En die kan ik wel op een jurk. jawel, dan is de jurk mooi bij ons. Maar dan mag het net in pisje, want dan wordt hij weerd. Ja. Nee, net. Nee. Nee, als het dan pisje mag het snijden. Dat is zeker. Want anders wordt die mooie Elsa onderbroek weerd en vies. Ja. Dus gaan we dat dan doen. Zullen we dat proberen? Ja. Dan gaan we proberen. En nou, voor de rest wel mijn badje wel goed en alles wel. Wil je feest gaan? Ja, ik
krijg je hier ook feest, tuurlijk. Maar juf maakt ook een feesthoed voor die op squallen. Dat is wel leuk, toch? Maar nou net, oor een keer. Ik wil hier een feest. Wie krijgt hier ook feest? Ildo denkt dat ze alleen een feest op squallen, maar wie krijgt hier ook feest? Had je vlagjes om en ballonsjes waar we dan op hingen toen je best? Maar wie helpt het? Wie een heel volle kacht, hè? Ja. Ik heb hem even zien. Zit in het kastje. Zit maar eens in het kastje. Bovenin. Ja, dan noemen we traaien, want er was traaien hier. Pak maar, er lijkt nog wel meer in. En de vlagjes lees je direct toch in? Ja, sure. Ballonsjes. Best een beetje onder de indruk, hè? Sure, ballonsjes. Sure, lees die hier maar bij. Hier hebben we hem de stickers voor opgeholen. Unicorn en een vlinder. Maar is toen eerst kiezen als toen je best. Sure, en we hier de vlagjes. Zie je dat? Ja. Vlagjes. Heel prettig vlagjes. En deze vlagjes zien we nog. Happy birthday zit erop. En deze. Ja, mooi tape. Hoe heet het? Lint. Ballonsjes hebben we. En nog meer vlagjes. Dat weer in het volgende. Zie die nog. Mooi toch? Misschien hoe feestelijk. Dit is toch feestelijk. Maar nou, voor de rest is alles op peuter wel goed. Ze wie wel vrij temperamentvol. Nou, dat herken ik wel. Dat is ze thuis ook wel. Dat iets gaan net zinnig. Nou, dan kan het best een pittige tante wezen. Nou, dat zie je op de vlag ook wel eens. Ze is wel... Ze weet wel wat ze wil en wat ze net wil. En dat liet ze ook wel blikken. Maar ja, ik zei het is precies wat juf zei. Ze herken ik ga van thuis ook wel. Dus ja, heel leuk om samen te jaren. En Het is een feest! het is vreed is het feest. Nou net, hè? Vreed. Nou, en ik hier het nog over de toneelboeken. Dus hij kreeg van de meester van zaken. Praat maar toneel van groep 4 en groep 6. Nou ja, hierin zit dus verschillende stukjes tekst. Al je oren kleuren. Iedere kleur is dan weer een oor personage. En er zit nog wat opdrachten en vragen bij. Dus Mami, dit vind ik echt mooi, hè? Vind je het echt mooi? Ik vind het mooi geworden. Dat is mooi, hè? Ik vind het mooi geworden. Doe eens een unicorn, dat is een vlinder is te haast. Deze? Ja, dat is een unicorn. Maar je hebt diverse. Ja, tuurlijk wel. Maar dan was het je best, hè, op die feest. Ja. Nou ja, dus... Dan kijk, Famke. Deze. Best. Maar die maak ik wel zelf in het ziekje, toch? Doe maar eens de eerste in het ziekje en dan kan horen dan met het ziekje. Nou, en hier kun je dus ook nog zelf wat verder invullen. Dus zelf het stukje verder aanmaken. Dus links. Dus, nou ja, dat. Heel leuk. Daar ging dus vanmiddag even hoe kletsen, hoe we dat hasselen en hoe we het wasselen. En ja, dan ga ik hem wel wat ophechten. Van nou zoek ze, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. Om te naar je vlog. Hey ho!